Hoi, ik ga je wat vertellen over het blenden van je oogschaduw. Maar laten we eerst de oogschaduwbasis opdoen. Het blenden van oogschaduw betekent het vervagen van de kleur van de oogschaduw. Doe sowieso lichte oogschaduw onder je wenkbrauw. Het hoeft niet heel erg op te vallen. Ik ga MAC Shroom laten gebruiken. En als je blenden nog moeilijk vindt, dan kan je het beste degene die je onder je wenkbrauw gaat doen, wat lager doen. Dus een beetje al, je kan alles ermee doen. Of je doet gewoon zo, kijk. Zo, en dan breng je hem al een beetje zo aan. Ik merk dat als je de wenkbrauwkleur helemaal overal doet, dat je de volgende kleur, wat bij mij groen gaat worden, dat je die minder goed ziet. Dat er minder pigment afkomt, want er zit al oogschaduw op je oog. Dus je moet een beetje uitzoeken tot waar je dit aanbrengt. Zo. Je ziet het bijna niet, maar optisch lijkt dit dan ja, lichter. Oké, dus we hebben dit aangebracht. Nu gaan we beginnen. Ik ga deze twee kleurtjes gebruiken. Je kan je oogschaduw alleen hier aanbrengen. Alleen op je ooglid. Zo. Oké. Niet echt geblend. Je hebt wel oogschaduw op, maar ik vind het zelf niet heel erg mooi. Ik heb het zelf zo jarenlang op de middelbare school gedragen. Vraag me niet waarom, maar ja. Oké, dus je kan het zo dragen. Maar eigenlijk is het zo niet echt heel erg mooi. Dus ga je het naar boven blenden. Doe wat meer van de groen op mijn kwast. Je hebt hier, zie je aan mijn schaduw ook, dat hier een boog zit. Je blendt je oogschaduw in die boog. Nou ga ik het nog heel voorzichtig naar boven blenden. Niet te veel, ga niet helemaal zo zitten doen. Ga een klein beetje boven je ooglid vegen met de oogschaduw. Dan zit het net iets hoger. Zie je, vergeleken met die zit het net iets hoger, maar niet overdreven hoog. Dus als je zo kijkt, dan zie je het wel. Maar als je zo kijkt, dan zie je het maar een heel klein beetje zo. Oké, even de andere kant weer. Oké, dit is wat ik meestal overdag draag. Naar werk of school. En dit is gewoon zeg maar veilig. Maar als je nou uitgaat, wil je het nog hoger blenden. En dat doe je als volgt. Pak de kleur. Nog steeds dezelfde. En je houdt je spiegel wat lager. En je draait je hoofd een beetje zo. Zodat je niet echt ziet. Je hebt niet zeg maar de diepe waar je met je kwast in komt. Want het is allemaal één, nou ja, vlakte, zeg maar. En dan kan je wat hoger met je kwast. Dat gaat vanzelf af. Dus ik kijk naar beneden naar de spiegel. Ik ga blenden. Zie je, dit is al veel hoger. Misschien een beetje extreem voor werk of zo. Ja, of je vindt het juist leuk. Mag je helemaal zelf weten natuurlijk. Zo. Zie je, dit is al veel meer geblend naar boven. En dan zal ik de andere kant weer doen. En als er oogschaduw op zit, blendt het dus wat makkelijker, zoals met die lichte kleur. En ik wil graag deze kleur erbij doen, dus die kan ik nu hierin heel makkelijk blenden, dat het niet te opvallend wordt, maar wel dat je het goed kan zien.
Dus als je niet goed bent met hele donkere kleuren, doe dan op deze manier. Eerst de lichte, dan deze tot hoog. En dan ga je de donkere toevoegen. Bij deze net iets te veel heb aangebracht, dan kan je dit doen. Dan pak je de lichte kleur, die je ook onder je wenkbrauw hebt gedaan. En dan ga je weer onder je wenkbrauw blenden. Je kan ook, wat sommigen doen, een blushkwast gebruiken om het geheel te blenden. Het is lekker makkelijk en het werkt goed. Dus dan doe je gewoon zo. En dan is het ook geblend. Dus, en dat is hoe je oogschaduw blendt. Maak je ogen eens helemaal op, ga je naar buiten en dan schijnt de zon zo fel en denk je, ik doe mijn zonnebril op. Heb je helemaal voor niks je ogen opgemaakt?